We zijn in een tijdperk aangeland, vrienden van Lieg maar raak. Ja, ik klets maar wat. Ja. Het moreel kompas, want zo noemen we dat. De normen en waarden, dingen die we met elkaar hebben afgesproken. Dat kompas, die wijzer daarvan lijken aan alle kanten helemaal de weg kwijt en een beetje door te slaan. En oh, nu hebben we het weer gezien met de Dylan. Ja, want de Dylan, die heeft gewoon uit de nek zitten leuteren over nareis. Dat was gewoon gelogen. Maar dat geven we dan niet toe. En dan zeggen we alleen maar, ja, we hebben een foutje gemaakt. En ja. Maar gaat u sorry zeggen? Ook zoiets wat we met elkaar hebben afgesproken. Dan zeg je sorry. Nee, ga geen sorry zeggen. En dat is het dan. En die komen, het nieuwe liegen. En daar komen ze dan gewoon mee weg. En dan zegt bijvoorbeeld ook zo'n Mona Keizer, die zegt dan, nee, we gaan niet politiek afrekenen. Nee, we kijken alleen nog maar naar de toekomst. En dat is het nieuwe zinnetje, waardoor het moreel kompas de weg kwijt is. We kijken alleen nog maar naar de toekomst, want we zien dat nu ook bijvoorbeeld bij die mevrouw Faber van de PVV. Ja, trouwens, die ziet eruit als een directrice van een weeshuis, niet dan? Ja. In ieder geval, die mevrouw Faber, die heeft dus allerlei vreemde dingen beweerd, hè, in het verleden. Gewoon kwek maar raak en doe maar wat. Daar wordt ze dan op aangesproken. Dan zeggen ze van, ja, maar moet u daar geen excuus voor maken? Of, dat heeft u toch allemaal gezegd? En dan zegt zo'n vrouw alleen maar, ja, maar ik ga niet mijn eigen uitspraken recenseren. Oh, is dat het? We gaan niet meer recenseren, dat is het nieuwe begrip. En dan zegt ze er gelijk achteraan. En daar komt hij weer. Nee, we kijken alleen nog maar naar de toekomst. Ja. En daar zijn we dan weer. En daarmee is dan de kous af en klaar. Kortom, voor heel Nederland is het nu duidelijk. Ik bedoel, lieg maar raak. Dat is nu dus toegestaan. Doe maar wat. En als je gewoon maar wat te kwaken hebt of te vertellen hebt en je zegt maar wat, dan word je daar niet op afgerekend. Nee, je kan alles maar zeggen. Ja, als jij het, maar gisteren zei je nog dat je mij een hondenlul vond. Ja, maar dat was gisteren. Haha, hou op zeg. Wij kijken naar de toekomst. Nee, en ik ga mijn eigen uitspraken over jou, dat ik jou een hondenlul vond, die ga ik niet recenseren. Nee, nou vrienden, hey. Ja, zo raken we met elkaar wel de weg kwijt.